Je herkent een logaritmisch assenstelsel door hier bijvoorbeeld log n. Normaal staat er alleen maar de letter n, maar nu staat er de log van n. We gaan ook zien dat beide assen logaritmisch kunnen zijn, maar ik ga dus met deze opgave beginnen. Stel je hebt een lijn, nou die loopt door het punt 0,4 en het punt 4,0. Hoe moet ik hier nu de formule bij opstellen bij een logaritmisch assenstelsel? Nou, de formule van een rechte lijn, dat is y is ax plus b. En op de plek van de y staat nu log n. Dus dat neem je ook gewoon over, log n. Nou, dan krijg je ax plus b, maar op de plek van de x staat nu t. Dus je krijgt a keer t plus b. Dus zo kun je beginnen. Je moet in ieder geval gegeven krijgen dat dat een rechte lijn is. En dan kan ik een aantal vragen gaan beantwoorden. Nou, het eerste is, ik kan de formule gaan opstellen. Ja, dus je kunt beginnen met stel log n, dat is dus precies de formule die ik net ook erbij heb opgeschreven. En waar is de a nu gelijk aan? De richtingscoëfficiënt, nou, dat is gelijk aan delta y gedeeld door delta x. Dus nu is dat gelijk aan delta log n, het verschil in de log n richting, gedeeld door het verschil in de t richting. En als tip geef ik je nu dat je op een kladblaadje het volgende doet. Ik zou de twee coördinaten boven elkaar opschrijven. Dit is de eerste coördinaat en dit is de tweede coördinaat waar de lijn doorheen gaat. En bedenk nu het volgende. De eerste, dat is de t-coördinaat. En de tweede coördinaat, dat is niet de n-coördinaat, maar dat is de log n-coördinaat. Wat ik dus mensen wel eens zie doen, is dat ze dan die 4 en die 0, die log n-coördinaten, nog in de log gaan invullen, dat gaan uitrekenen. Maar dat moet je niet doen. Dan maak je het jezelf onnodig moeilijk, want ik moet het verschil uitrekenen tussen de log n coördinaten. Dus ik kan hier gewoon zeggen dat is 4 min 0. Nou, als ik begin met het bovenste punt, hè, want ik ben begonnen met deze 4, dan moet ik onder ook met een 0 beginnen. Dus dan krijg je 0 min 4. Dus je krijgt 4 gedeeld door min 4. En dat is gelijk aan min 1. Dus dat kan ik gaan invullen. Je krijgt nu log n, dat is min t plus b. En nu kan ik gewoon één van die twee punten invullen. Nou, ik zou persoonlijk kiezen voor het punt 0,4. Want we hebben gezien, als je het snijpunt met de verticale as gegeven hebt, en dat herken ik doordat in dit geval de t-coördinaat 0 is, dan is dit altijd gelijk aan die b. Ik zal het nog een keer laten zien. Als ik nou de t vervang door 0, dan krijg je min 0 plus b. En log n moet ik nu vervangen door 4, dus daar moet 4 uitkomen. Dus hier volgt ook uit dat b gelijk is aan 4. Dus wat is nu de formule? Log n is gelijk aan min t plus 4. Dus zo stel je de formule op van een rechte lijn op een logaritmisch, bij een logaritmisch assenstelsel. Nou, dan kan je ook het volgende gevraagd krijgen. Stel n is gelijk aan 1000. Dat is bijvoorbeeld gegeven. En nu moet jij gaan uitrekenen of aflezen in de grafiek waar de t-waarde gelijk aan is. Nou, als je de n gegeven krijgt, ik heb een log n bij de verticale as staan, dan moet ik eerst de log gaan uitrekenen van die 1000. Nou, dat is gelijk aan log 10 tot de macht 3. Want we hebben gezien, als er niks bij de log staat, dan staat er hier eigenlijk een 10. En nu geldt dat het grondtal van de logaritme en het grondtal van de macht gelijk is aan elkaar. Dus hier komt 3 uit. Dat betekent dat ik nu bij de verticale as kan gaan aflezen bij 3. Nou, en als je dat netjes voor jezelf afleest bij deze grafiek, dan zul je zien dat je precies bij een waarde van 1 uitkomt. Dus dat zou je nu ook kunnen opschrijven, aflezen. Bij log n is 3, daaruit volgt t is gelijk aan 1. En dus goed kijken, krijg je de n gegeven of krijg je de log n gegeven? Als je alleen de n gegeven krijgt, moet je zoals ik hier heb gedaan de log uitrekenen. Als was gegeven dat log n gelijk was aan 2 bijvoorbeeld, dan kon je het direct gaan aflezen. Dus hou er altijd goed rekening mee. Nou, dan moet je het ook kunnen omschrijven. Stel, ik heb log n, en dat is dus diezelfde grafiek die ik net had, dat is min t plus 4. Nou, dan kan ik het volgende doen. Stel, ik wil de n vrijmaken. Dan betekent het dat ik aan de linkerkant
Want er staat geen grond, dus er staat een 10. En het tegenovergestelde van de 10-log is 10 tot de macht. Dus ik doe nu links en rechts hetzelfde. Alles verheffen in de exponent van de 10-macht. Dan hou ik aan de linkerkant n over. En aan de rechterkant hou ik over 10 tot de macht min t plus 4. Nou, goed opletten bij de rekenregels voor machten. Want als ik dit heb, a tot de macht p plus q, dan komt dat eigenlijk voort uit a tot de macht p keer a tot de macht q. Dus probeer te herkennen. Als je een macht hebt en de exponent bestaat uit twee termen, zoals hier min t plus 4, dan kan ik er altijd twee aparte machten van maken. De grondtallen moeten gelijk zijn. In dit geval moet dat dan gelijk zijn aan 10, want dan is hier het grondtal. Dus je krijgt 10 tot de macht min t keer 10 tot de macht 4. Nou, dan kan ik nog een stap verder. Die 10 tot de macht 4, die plaats ik vooraan. En die 10 tot de macht min t, daar kan ik ook wel wat speciaals doen. Want als ik dit heb, a tot de macht p tot de macht q, de macht van een macht, dat komt voort. En ik zal de rekenregel even andersom opschrijven. Dan lijkt het meest op wat ik hierboven heb gedaan. A tot de macht p keer q. Als je dus een macht ziet staan en er staat een product, dan kan ik zelf kiezen welke factor plaats ik binnen de haakjes en welke factor plaats ik buiten de haakjes. Bedenk namelijk dat bij min t er eigenlijk staat min 1 keer t. En dat zijn dus de twee factoren. Nou, dan plaats ik hier die min 1 binnen de haakjes. En die t, die plaats ik buiten de haakjes. Waar is 10 tot de macht 4 gelijk aan? Dat is 10.000. 10 tot de macht min 1, ja, dat is 1 gedeeld door 10 tot de macht 1. En dat is weer die rekenregel. Voor een macht met een negatieve exponent. Dus als je dit hebt, a tot de macht min p, dan is dat 1 gedeeld door a tot de macht p. Nou, en dat wordt dus 1 tiende, oftewel, dat zal ik even tussen haakjes, keer 1 tiende tot de macht t. En dit is dus een exponentieel verband. Dit staat namelijk in de vorm I is b keer g tot de macht x. Ik zal het even hier opschrijven. Ik werk nu met de letter n, maar dit is dus b, 10.000 keer g tot de macht x. Wat je dus in het algemeen kunt aantonen, is dat als je op bij een logaritmisch assenstelsel, waarbij de verticale as logaritmisch is, en je gaat dat dan omschrijven, je gaat de n vrijmaken, dan krijg je altijd een exponentieel verband. Dat kan ik hier laten zien. Nou, even wat ruimte maken. Stel, je hebt in het algemeen log n is at plus b, dan kan ik dezelfde stappen doen als net. Ik ga het niet weer helemaal uitschrijven, want het is gewoon hetzelfde. Ik doe links 10 tot de macht, dat betekent dat ik rechts ook 10 tot de macht doe. Dan krijg je hier 10 tot de macht at plus b. Vervolgens kan ik hiervan maken 10 tot de macht at keer 10 tot de macht b, ook soortgelijk als net. Dan plaats ik die 10 tot de macht b hier vooraan. En dan krijg je hier 10 tot de macht a tot de macht t. Nou, die 10 tot de macht b, dat wordt gewoon een getalletje. Hè? Want bedenk, die b, dat is ook altijd een getal. Stel, b is gelijk aan 7, dan krijg je hier 10 tot de macht 7. Dus ik noem dat een nieuw getalletje c. Het is in ieder geval een constante. Keer, en die 10 tot de macht a. Ja, a, dat is ook gewoon een getalletje. Dit wordt dan je groeifactor. En dat krijg je dan tot de macht t. En dit staat natuurlijk in dezelfde vorm die ik al net heb aangegeven. I is b keer g tot de macht x. Dus in het algemeen geldt dat dat altijd een exponentieel verband is. Dus zie jij een rechte lijn staan op logaritmisch papier of bij een logaritmisch assenstelsel, dan is dat een exponentieel verband, mits de verticale as logaritmisch is. Het laatste wat ik dan wil aantonen is, wat als nou beide assen logaritmisch zijn? Ik zal er hier even kort een tekening van maken. Stel, je hebt hier een assenstelsel en hier staat de log van t en hier staat de log van n. En ook hier geldt bijvoorbeeld dat je een rechte lijn gegeven hebt. Nou, dan geldt het volgende. De formule van die rechte lijn, dat wordt log n, is gelijk aan a keer. Nou, op de plek van de x staat nu log t, dus je krijgt a keer de log van t.
plus b. En nu kan ik hetzelfde gaan doen als net. Ik kan nu gaan zeggen, ik doe hier 10 tot de macht. En ik doe hier 10 tot de macht. Dan hou ik aan de linkerkant weer in de n over. En hier krijg je 10 tot de macht a keer de log van t plus b. Nou, dat ga ik soortgelijk als net weer opsplitsen. Nou, dan krijg je 10 tot de macht. En wat ga ik ook doen? Die a, dat is een factor die voor de logaritme staat. Nou, er is een rekenregel die zegt, die mag ik dan binnen de haakjes toevoegen. Ik zal die rekenregel ook even hierbij erop schrijven als je dit hebt. C keer de log van a, dan is dat gelijk aan de log van a tot de macht c. Die c is dus niet het gronddeel van de logaritme, er moet duidelijk een keerteken tussen staan, maar dan mag ik hem dus als exponent toevoegen. Nou, ik krijg hier ook nog keer 10 tot de macht b. En nu staat er 10 tot de macht, de 10 log van t tot de macht a. Maar dat zijn ook weer tegenovergestelde bewerkingen. Dus wat hou ik hier nu over? T tot de macht a. Nou, ook nu plaats ik die 10 tot de macht b weer vooraan, want dat wordt weer een los getalletje. Keer t tot de macht a. Nou, dus hier staat een b. Nou, die 10 tot de macht b, dat wordt weer een constante keer t tot de macht a. En nu ga ik ook weer de letters vervangen, zodat je ziet wat dit voor een verband is. Eigenlijk die c, daar kan ik net zo goed a van maken, zolang ik die andere a maar verander. En dan krijg je a keer x tot de macht n. Waarbij x dus de variabele is, net als dat t de variabele is. De c en de a, dat zijn gewoon constanten. Dus daar kan ik net zo goed andere letters voor pakken. Maar dan zie je dus, dit hier, dat is een machtsverband. En dit was exponentieel. Dus als de verticale als logaritmisch is en je ziet een rechte lijn, dan kan ik dat herleiden tot een exponentieel verband als ik de n vrij maak. En zijn beide assen logaritmisch, dan kan ik dat herleiden tot een machtsverband. Nou, hopelijk lukt het jou nu wat beter om te werken met een logaritmisch assenstelsel. Vond je dit een goede video? Abonneer je dan op mijn kanaal. Dan blijf je altijd op de hoogte van de laatste video's.